Heegterp Schieringen waar het 4 lien onmerkt als een van de 40 probleemwieken van ons land. Er is een soort dien om de saneemde Vogelaarwiek op te knappen. Maar nog altijd binnen er een soort problemen. Wils de subsidies aanst stopzet worden. Daarom wil de wiek het nou zelf doen. Het doel van het bewonersbedrijf is de sociale samenhang in de wiek te vergroten. De veiligheid te vergroten en het mooie, het schillen houden. Er binnen in de wiek nogal wat ergernissen. Zoals het onderhoud van het grien, het bijzetten van 's morgens bij de containers. Vrijwilligers moeten die problemen nou aanpakken. Maar er is ook een heel soort oorwerk. Zij is de bijgelijks een cateringbedrijf opzet. Hoe lang werk je al voor dit cateringbedrijf? Ik heb nou ongeveer, dit is de derde keer ongeveer dat ik nou help met de catering. En krijg je er ik voor betellen? Nee, ik doe dit op dit ogenblik vrijwillig. Dus is op dit ogenblik, het is de bedoeling dat dat nog wel zijn betelling wordt? Het is wel de bedoeling dat het op een duur of een cursus wordt aangeboden of dat je betaal krijgt, ja. Verder kun je bij het bewennersbedrijf een tuintje hieren, verblommen of om bijgelijk zeerpelzien te verbouwen. Maar de vraag is of die het in de tijd van de rispingen nog wel in zitten. Tja. Ja, ik heb geen idee. Altijd mij lijkt wel. Maar je weet het net zeker. Ik weet het net zeker. Jo, door geen ja te zitten. Nee, maar goed, maar dat is natuurlijk een heel soort dingen in het leven staan. Het meeste werk wordt dient door vrijwilligers. Maar mogelijk komen er ook betellen baan als een opdracht binnen Hellewut om portiekenskind te maken.